In Burgum is het vierlepseizoen hiepenen, maar de Elke Skurion Memorial. En de strijd tussen de toppers Bart Helmholt en Anne Galema is voortlosbarsten. Een verslag van Freek Wijma. Bart Helmholt won de nationale competitie, waar het Fries kampioen en verbeterde zijn eigen nationale record naar 21,55 meter. Hij leek het dan ook te klopje man. Helmholt pakt de leiding in de topklasse met de eerste 20 meter van het seizoen. 20,8 meter. Mijn doelstelling is binnen de titels en heel veel springen. Op momenten die ik zelf uitkiezen wil. Dus ja, augustus zal wel mijn maand wijzen, want dan binnen de FK en NK. Dus dan wil ik op mijn allerbest wijzen. Nou ja, als het op mijn best bent, dan springst ik het vierst. Dus dat zal de maand wijzen waarin het gebeuren moet, ja. Anne Galema had het hele oranje seizoen in de Friese Leiderstruil hebt en kwam voor het eerst oer de 21 meter. Hij is dan echt de grote uitdager van Bart. In zijn tweede sprong liet hij voornamelijk zien dat het met de vorm goed zit. Bij 9,59 meter stiert hij voor eerst op het tweede plak. Die 20,8 meter brengt Helmholt onder de leiding in het klassement. Maar in de finale wordt er lept om de dijprijs. En Anne Galema liet zien dat de zware wintertrainingen no vertuten doggen. Galema helpt geweldig uit en giet haast een hele meter oer het baltje van Bart heen. 20,55 meter. Maar ook Helmholt komt nog een keer in actie. Hij had de stok op scherp, maar helpt het derde punt net. En dus gaat de eerste dijtitel naar Anne Galema. Nou, het doel is het vierde te springen en nooit in vierde sprong had. Dus het is simpel, Nederlands record, 22 meter, dat is mijn doel. En ja, het verwerken om daarheen te gaan. Dus ze zien dat het slagen, het zou mooi wezen. En dan maar hoop je dat de temperaturen echt wat omheen gaan.